Oké, en die Tori is al begonnen in de studio, maar straks gaat u precies horen waar die Tori over gaat. Laat mij alvast groeten voor deze Satra Bakana. Mijn naam is Rosita Leeflang en ik ben uw gastvrouw tot 7 uur vanavond. En het is de laatste zaterdag van 2025, dus dan weet je wat er gaat gebeuren. Een heleboel kassikkenbombel vandaag in de uitzending. Ja, we kunnen niet anders. Suriname zit vol met gezellige Surinaamse muziek. En als ik zeg Surinaamse muziek, dan bedoel ik alle soorten muziek. En dit zijn de dagen ervoor. We hebben nog een paar dagen te gaan. Dus ja, ik ben nog nergens gegaan, hè. Kan je je voorstellen. Het is alweer risking. Maar ook dat kan deze dagen. Maar je weet maar nooit. Er zijn nog, vandaag is 27, er is nog 28, 29, 30 en 31. Er zijn nog 4 dagen. We zijn niet de jongste meer. Ik las vandaag ook een post op Facebook van kunnen de feesten ook een beetje vroeg beginnen? Voor de mensen die niet zo laat uit kunnen gaan en dat er acts om 1 uur en 2 uur en 3 uur in de ochtend pas op het podium komen. Ja. Zo denk ik ook. Maar even San Lati, dan ga ik gewoon naar mijn huis. Maar mijn hele ritme is verstoord de volgende dag. Ik kan niet goed functioneren, want dan... Ja, nee, het is... Maar goed, daarom organiseer ik zelf een feest toch. En dan stoppen we om 12 uur en dus iedereen 1 uur thuis. Dan is dat nog redelijk te doen. Radio 10 Magic FM. Ik zei het al, ik heb hoog bezoek in de studio. En om dat bezoek in te luiden... Ik krijg altijd de vraag van wie deze song is. Dit is Grand Way van de Kaseko Messenger. Hele gezellige instrumentale Kaseko. Heel gedurfd ook, hè. Want eigenlijk is Kaseko muziek niet instrumentaal. Maar dit klinkt best wel top. Oké, without further ado, we gaan... de gasten zo meteen, ik weet niet, ik zeg gasten, maar volgens mij gaat maar 1 persoon praten. Hè? Oh, oké. Ze zijn met z'n 2, maar 1 persoon gaat praten zo meteen. En je hoort al die woenjoe op de achtergrond. Maar ik heb het dus over... Goedemiddag. Goedemiddag. Oh, dat daar met die lekwa sudati. Maka de mama sudati tu toch tide. Oh. Goedemiddag adjudant. Goedemiddag meneer Meijnen. Goedemiddag juffrouw. Die naam is me even. Rosita. In een bemieping. Dan schrijven. Na leeftijd, no? Nee. Of nou weer is king, zo'n ding. Maar dan, wat is het dan? King.
Je zit maar je begint denken optreden voor later, maar je begint focus bij niet in het Nee, toch? Nee. Vrouwen zitten dat maar goed. Nee, maar dat nog kan toch? Nu ben je in de studio. Even ontspannen. Wacht, ik kan je even studio even. Volgens mij mag ik wat door de CD, wat ik iets zeggen, maar ego, ego. Ja, ik mag niet klagen. Mijn naam is Jan F. Gadon. Oké, mooi zo. Wat is je echte naam? Erik Meijlissen. Erik Meijlissen. Ja. Waarom noemen ze je Menen? Ja, is een mooi verhaal. Ik ging samen met een vriend van me op school. We waren echt boezemvrienden. Ik denk dat als Steven Mayen luistert, had hij alvast beginnen te lachen. Oh jee. Want we waren zo op één school. Zeker heer Arthur Falkenstein. Maar ik hield altijd van zingen. En dan zing ik in de klas. Dus op een gegeven moment zijn we weer in de damans damse, want we maken repetitie, maar ik ben voor samen. Ja. Dan zing je dan man begin bij dat boy. Mijn Lisa, hoe zijn bezig jong? Maar dan moet je niet luisteren. Maar dan vanaf vandaag roep ik je mee. Oh. Dan dacht ik waarom? Want je liest mij hoef. Ik dacht oké. En vanaf die jongere jaren, hè, Ja. daar praat ik over 10 jaar, 11 jaar. En vanaf toen is die naam gebleven. Mijne. Oké. Nou. Hij is helaas overleden, Maar als dat takkie tjara neemt dan hij hallo. is zacht. Ja. Oh, oké. Hij is 2 jaar terug overleden. Oh, oké. Ja, maar mijn probleem is dat teme leesde of teme jere de neem voor den kaseko bigiwang. Dat me jere wel een roepnaam. Maar teme aksa echte naam. Nou, als man is op de echte naam voor deze mamoro. Dus hoe moet ze mijnen? Iedereen kent mijnen, maar nooit voorstromeren mijnen inning. Ja, maar dit is mijn werkelijke naam. Ik ga jullie het volledig geven. Tamaro meteen niet christelijk. Mijn naam is Erik Christian Meijlissen. Ai man. Erik geschreven met CK. Oh, CK ook nog? Ja. Oké. Maar ben intelligent. Oké, je hebt de naam van je moeder. Waar ben je geboren? Ik ben geboren in Paramaribo, 1962. Oké. Land van Dijk, Loorstraat nummer 11. Hey. Je bent geboren bij de geboortegrond van de Kaseko. Juist. Oké. Ik zal maar één naam opnoemen, Dennis Tindari. Dan hoor ik het daarbij. Oké, maar dan kun je toch in het kort vertellen, wat was de eerste keer dat je met Kaseko in aanraking kwam? Ja, eigen. De jaartal is me misschien ontgaan, maar echt met muziek zelf ben ik begonnen in de jaren, hoe oud was ik? Zeg maar 15, 16 jaar. Mijn zus zat in NAX. Zo, en ik ben ook bal. En toen ben ik borgo playa bal. Toen kwam ze me kies fong. Toen zei mijn zus tegen moeder, zeg, weet je wat, ik breng hem naar NAX. Daar heeft ze me ingeschreven bij NAX Jongeren. Oké. Toen de tijd onder leiding van meneer zalig, meneer Nolly Rozen. Oké. Die was de timbalist van NAX. En een keertje, ik ging eigenlijk als koorzanger. Maar een keertje was onze voorzanger er niet. Pardon. Ja, onze voorzanger was er niet. Ricardo Foster, Romeo Foster. Toen zei meneer Nolly, zo, meneer boeina koor. Is dat de pokoe van man? Dan zeg ik, ja, je zegt deze. Je hebt een sporthal daar aan de uitvlucht, hoe heet het? Palevi. Palevi sporthal. Dan moesten we daar optreden. En daar ben ik begonnen met echt zingen en muziek maken. Oké. Maar kom je uit een muzikale familie dan? Ja. Oh, Mijn vader was. Die man was fenomenaal. Die man maakte zijn eigen gitaar. Die man maakte een hele drumset. Meneer Adolf Meijlissen. Goeie een ukulele speler. Oké. Ja. Hij speelde banjo, hij speelde basgitaar, hij speelde solo, hij speelde slag. En de meeste die van zijn instrumenten maakte hij zelf. Zelf, ja. Maar dat heb je niet overgenomen, het maken van die instrumenten. Nee, dus niemand van de familie heeft het overgenomen. Nee, sterker nog, ik heb alleen het zang overgenomen, want in een man gitaar spelen, ik speel geen enkel instrument. Oké. Vind je dat jammer?
Enigszins wel. Want hij was echt een goede. Ik ging naar Nederland 1998 met Stimovo. Toen ontmoette ik een beste vriend van hem, meneer Jones. En die vroeg me gelijk, zeg, boy, zo toen we play a quattro lekker kill. Heb ik gezegd, no one voor nu. Toen zei hij, maar kill liep was aan die. Want mij hier als tentak boy. Voor mij lek je bij je dweren. Dus dit tevreden naar een instrument samen leren. Oké, nice. Maar zei de ilop kaseko zo? Het is mijn roots. Ik ben ermee opgegroeid. Ik kies voor want de washboard. Ik kies voor Ja, de washboard bij play de kinderfeestje. Daar ben ik niet uitgenodigd. Mijn massa precies pam kon ik niet. En sterker nog, je praat dat zo maar je moet ik naar minder washboard daarbij. Snap je? Of je praat zo maar man die tupa drepe Latino se play amas jamang na pale perk zie de man. Zo je tek leren. Zo moet ik leren inderdaad. Als ik master ook bij de of de band, dus heb play voor in nabiti, dus dan kom ik dan gewoon meneer Emerald Liwanu Chemi. Jezus. Adete. Dus de Amanda die eigenlijk naar mijn idool. Oké. Of mijn guru en Simon. Simonson Orlando. Orlando Simonson, ja. Maar de man dat betaktori te de man bezingen, jongen. Ja? Ja. Dat soort torio betak zo? Nee, met dat de man betaktori. Oh, in de pokoe. Oké, got it. Ja. En tegenwoordig, ik wil het bijna niet door de uitzending zeggen, maar de pokoe zei je redden mij met tegenwoordig. Ik vind, dat is mijn mening, hè. Ik vind ze vrouw onvriendelijk. Maar de man dat me make de sampo dat attendati, maar you moest go reizen aan mij zingen. En dat was het mooie van Kaseko. Zij me zingen, migram seri en boyo, tena woyo, de boye nyameng, de boye nyameng, de boye nyam migram ma boyo. Als je weet wat ik bedoel. Snap je wat ik zeg? Dus maar de man beetje op een slimme manier. Ja. Is dat toch? Maar ja, tegenwoordig. Maar fout kan Chara Pistori dat komt bakken dan. Want het is een klacht die veel gehoord is. Maar wat kunnen we eraan doen dat het weer terugkomt? Nou, maar ik ben een van die zangers. Ik zeg het altijd. Bijvoorbeeld, Ino Jeremene is zingen ook makkelijk. Voor mocho. Nou, omdat mijn Malero altijd vanaf kleins af zegt. Mocho was uit noodzaak. Je verstaan? A vrouw mas rijden ook goed busi. Heb je sensie samen bij Libi Kaba. Maar vrouw sabi batak amas na baka 6 of 7 mego. Maar dem chi moest nyang. Ja. Ka solicitante bete kem chi solo. Voor de team ben kan ja. Dus daarom ik hou niet, ik tenminste, ino jere me zingen een poco makkelijk over mocho. Oké. Dat betreft me zingen dat kardie lekker ding. Desnoods. Maar mocho sani, ja, misschien ben ik denk ik nog een beetje ouderwets. Maar ik weet dat ik met de tijd meega. Als ik zo erover denk. Oké. We draaien onderwerp Chizo, want ik wil sowieso ook nog over iets anders met je praten. Maar... Ja, maar alsjeblieft niet over geld, want dat heb ik niet. Dan kan dat pas uitzending. Dan kan dat pas uitzending, want daarover zou ik nu beginnen. Nee hoor. Nee, we moeten ook dollen, toch? Ja, nee, zeker weten, natuurlijk. Om tala voor je naar Libië, want anders... ja, Miereno. Wanneer ik Kankantri hoor, toch? En als zo, ik zoek een nummer, ik kies een nummer voor Steven en heb ik gebeld van, kunnen de heren vandaag in de studio zijn? Die man te meren, wan poko me rijko naar radio te meren, wan poko me praxeer, boy, dit kan alleen Kankantri zijn, als speakerie. Pe ik of na koti in Kankantri. Want wacht die mooi met die arki. We moeten wel even op die kotie wachten hoor, maar hoor eens van. Vamos
Die. Oh, je bedoelt een break. Ja, Een ja. Een break, de break voor een band is eigenlijk ontstaan ook toe door een bekende scratchima in Suriname. Oké. Merwin de Wind. Een broertje van Rocky Marciano. Oké, ja. Boetemono. Ja. En dat toen bij play dan meestal na amanat bij konanga de soort ideeën. Zo grappenmaker. Dus dat toen play tapu kuwa kato pisina mij nake dijim. De chapota tiki tuarsin nemofu. De mek so doen het wat ik nou man play noti. Daar bij lop karabu tak meer once net amanat kang mopina ben. Sa? Dus na één ben konanga de soort mooi break die in kankantri. Man, is het niet jullie signature geworden met alapokomee? Ja, kijk, waarmee je sterk bent, of waar je sterk op bent, dat moet je altijd behouden. Ja. Snap je? Want daar zijn we sterk en baka uno zit om een tramantica systeem. Maar eigenlijk nou een systeem voor verder map zo. Want als maar de bezig ideeën. Ja, precies. Inasan de idee dan. If je rap bara baka zeggen dat maar het is echt iets van hem. Oké. Nee, Milo ben vaarlijk. Het geeft een bepaalde... En dat lied, Isabi toch, je bent affaire, maar aswiti. Want dat je begint dans bakken. Want net iemand een beetje daarmee kom. Oké, dus wat was zijn naam ook? Want Gigrani toch Gigrani? Merwin de Wind, alias Matfa. Matfa? Ja. Oké, Adete? Adete? Oh, oké. Adete, tradita di usen ja Ethiopia ko persoonlijk kami. De buhay tayo dat buhay wa may suki. Hawakan kami mo braso sa review. Omdat eigenlijk untakasan kring. Een stukje van mijn succes. Hij hoort daarbij. Oké, mooi. Ja, nalat saya tak itu. Imgi grani fosas madede. Dat die abrada tayo tak main teka band over. Dan isabi alas mana Rocky dus. No unusan tabaka bem duwasan ifu. Des masitak nigado ina wa trawinte wai. Dus da enkel na amanat ondersteun mi furu. Want ubari kata wakti Rocky gue. Ma godoro. Ja. Sambe du dami belop singi de poku Rocky fu hardes ma. Oké. Maar de amanat no son me walis ino nasi tak no to. Masya gue bada de masa tak masya nangamena. Dan no da masya gue da masya ete. Da pemena de. Ja. En mine vergeet de woord dat nooit. Nice. Ja. Dan ma bigi pompen mi tak men meki igi poku. En zo is het begonnen. En je schrijft dus zelf? Ja. Oké. Ja. Dus abrada dati efai arki so lobby tum si voor les peci. Want op een moment ook begin ik wel comedie sanipe. Mina ma be fulu schrijf aan. Lekker. Sabi, dus ik midu was geen sabi ik banak jejam saptak gado. O pas krachi kologes ma minra dansi. Snap je toch? Dus op een moment ook be fulu schrijf aan en dat heeft zeg maar ons gebracht waar we nu zijn. Oké, en hij play als krachi moro? Nee, ik heb ook dat ik kom biji dan. Sabi stine ma. Ja, maar alle respect voor hem. Oké, Milo was krachi valk in Kaseko. En we mogen best ook wel zeggen dat er een aantal scratchy-spelers zijn geweest, scratchy-drumspelers, die muziek ook een andere wending hebben gegeven. Hij is een van ze. Dus dat hoor ik nu. Hij speelde bij Latinos. Ja. Oké. Dus dat is allemaal op hogeschool. Maturing, ja. Maar hij is ook dan in de reeks van Fedi Bandula. Ja, onder die heeft ik heb de man dat de man creëerde Igisani en Asantang. Atang, ja, trouwens goed teken over, ja. Maar Adena reeks toe voor Fransje Gomez. Juist. Want na ayer van elkaar. Unom kades maar gewoon zomaar na een hogeschool voor scratchy man dat. Absoluut. Je begrijpt dat de kimchi wan die daar bakalek brada Merwin dat de man dat tekleri hori dat de creëerde Igisani. Op de mooi sanje. Ja. Sango. Ja. Nee, dat me ka boontak we kardening en middat loop kardeneren. Ook toe, want we tak altijd de manafesi e charapoku. Maar if de manabakase no de manafesi no ma charapoku konto. Je tak wel mooi tori dat precies. Dat meki if plewa organisatie met fos a orgama met reclame met tegen maar altijd is geen mijne met kankantri.
Yung tak gewoon Kankantri. kankantri de dape. Omdat if de barano de. Ja, Was mijne dat no kan mijne de. Ja. Zo zie ik het. Ja, maar zo is het. Mino loba reclame voor. Kankantri met mij nee. Gewoon kankantri des masap automatie tak na mij na oso. Begrijp me goed dat moshi mij. Maar als aan ges een soort isabi kankantri met mij. Dat eigenlijk me speciaal moro de man. Maar kankantri bestaat toch ook zonder mijne? Het staat wel. Ik heb het nog nooit meegemaakt. Zeker ja. Hoe lang bestaat kankantri al? Nu 27 jaar. En je bent er al 27 jaar bij? Nee, ik ben 26,5. Oh, Omdat die oké. Mika Hollanda, de man bij de bijna 60 moe. Ja, Die misluit aan in na ben. oké. Maar bijna het hele leven van kankantri ben je erbij. Mooi Dus. vrouw met de lekker. Ik ben loba jompo zijn. Ook bij voetbal hè. Ja. Ik heb lang gespeeld in een ene club. Toen je Anego echt moro de als je mag gaan. Ja. Ik ben inkenner. Ja. Ik kreeg Ja. aanbiedingen van mensen in Nederland. Zeg, meneer, zo'n met op plek. Iemand zegt niet toe. Ik zeg mevrouw, sorry, dat heb ik te kankantri. Mijn stem behoort kankantri toe. Oké, Dat heb ik mooi. genoeg gezegd. Helemaal. Wat is het verschil tussen optreden in Nederland en optreden in Suriname? Want jullie zijn volgens mij elk jaar hier in december, na alle jaren. Wat is het verschil met Nederland? Kijk, in Nederland is het ook leuk. Sabi me no yokugi, want des mij dans dat hè. Begrijp je? Maar in Suriname, ik denk het namoro omdat hij geboren ja. Dat je abomoro vibe. Hey, des man als je moyari, kom zo des massa udu in awayari. Volgens mij dat speelt. Oké, Isabi want Holland is mij hier de. ja. Maar des man frustran dan if je nog wat op YouTube dan kies we misschien 2 minuten voor je was aan voelen. Dus daarom toen je het ook kassen dan doen we altijd onze best voor dat etogo. Ano woroko we go, maar we go presenteren ons revie. Zo doe aher jari dus togo kubo doen en boom. Ja. Dus dat na een vibe eigenlijk, een verschil eigenlijk tussen Nederland en Suriname. Wanneer je hier komt, je weet je komt thuis, allemaal trangen in onze toch, dan moet je bewijs misschrijven, ja. Begrijp je toch? Dus dat is het eigenlijk. Oké, maar waar speel je het liefst? Misap tak met Sukutrobi, maar... No, in een seconde, ik speel het liefst bij mijn libito. No, het liefst in Nederland. Ja, want dat bij mijn tante. Oh, No, maar oké. kwala die ja, maar if me betaan, ja, dan zou ik het omgekeerd zeggen, dat ik speel liever in Suriname. Maar je komt nooit terug naar Suriname? om Ja, hier te ja, wonen? mevrouw, hallo. Nee, maar zo'n vraag je stel me nooit meer. Nee. Ik mag elke vraag stellen, ja. Ik ben. Kijk, in Suriname ga je met 60 jaar met pensioen. En in Nederland is het iets wat langer. Maar ik ben dicht bij het vuur. Oh, de Crossbay van A67. Ja, nog lang niet, maar met de crossbay van je naar een neef gado doring. Dan kom ik terug naar Suriname, ja, vergoed. Oké, met of zonder kankantri? Nee, dan nog maar, doe als dat aan den boy. En a leeftijd dat hij dan denkt dat, Chimba zijn een groep mee op of media zo. Zo wat doe oru bikel matif me. Oh, dat je normaal stoeien zo moro op het podium. Lik van je stoeien zo. No, maar dat je nou voor stoeien, maar want hij heeft het al gedaan. Op het moment dat ik de one trap matif me in Holland teken overba. Maar ik wil verbonden blijven aan muziek tot onze lieve heer zegt eten, ja. Oké, je zegt net iets. Doe je aan overdracht? Zijn er al andere nieuwe, niet mijnes, maar zijn er al alle nieuwe goede voorzangers ready in de rij om over te nemen bij Kankantri? Of elders? We hebben een paar in het oog, maar is op de man dat jongboy boton heeft chale banada. Op het moment je wan power man, kada man tanga je wajari tu jari da. Direct aan mij denk ik dat ik amande toch. Isabi da. Zie je aan bepaalde gedragingen zeg, no, dit moet het niet zijn. If ik kies mijn positie, dat is heel doe. Maar ik ben de enige zanger van de band en je kan het vragen. Ik ben er altijd. Ziek of niet ziek. Mijn mat dede, mijn kinderen waren bel me. Discipline. Aan mij tegen me dat ik meen. Maar is op sa sampa betaki toch. If I dede jum go pray. Want dus ma payata kan wan don ne grebi da yere tak mijn mat dede da mene no go play yere toch yo chaneng. Dus wis mi dede me kan go play baka di amo abe moment sa amo de even relax na me. Dus het is moeilijk om
iemand te vinden. Ik zeg het altijd, amanoman demi. Nee, maar dat willen we ook niet. Eerlijk gezegd, me wan wel dat amang snoepen ergens voor mijn discipline. Ja, ja. Omdat nogmaals, ik sta er altijd met Gods wil. Zij er altijd en sterker nog, altijd vroeg. In Holland, ik mijn play voor euro. 2 euro, je kan bel me, ik ben al in de buurt. 2 euro, half 3, me den na buurt ik ba. Dan mga boy me op die boy me nanga sawe play dat tak. Papa zo ufruku. Hore prospect. Dan we beginnen regel lokaal zo zit ook ona voorbereiding, ja. Dan we go voetbal we gaan op station dat is toch voor nu. Tel ik zit dat ayure door dat gaan we weer naartoe, maar ik ben altijd op tijd. Oké. En zulke mensen hebben we nodig. Tuurlijk, als mijn pa je toch dan nog met te door in zeno als mijn safia look yang chauffeur. Wie sa mi toe? Mi pa je dat je kon laten. Ik begin 5 uur maar kwart over 4 over 7 kom. Zo, ja Michael Jackson. Michael Jackson schreef bij de op tijd. Dat is maar naar jou. Dus ik let op zulke dingen. En die vrouwen dan? Ik mis vrouwen in de Kasiko. Ook vrouwelijke zangers in de Kasiko. Hoe doen we daarmee? Van wie lossen ze aan dat op? Luister, ik eigenlijk, met dat creëren zus, en mijn hoop nog een dame neem me kwalijk. Nogmaals, het is mijn mening. Oké. Ik bijvoorbeeld, ik heb graag om met mannen te spelen. Je snap zei hè? Een moment, waar vrouw die naar Kaseko bent, of whatever, asuku san ode. Je snap asuku san ode. Ik ga het geen namen noemen, maar hoe ben je bezig met een jong dame? Ze hebben een bepaalde band, een dame mopo, een dame kaunu. Voeleri. Ik ga jullie eerlijk zeggen, ik zit nu met mijn studie, maar wat ik bij jullie heb meegemaakt, heb ik in geen enkele bandje meegemaakt. Want van mij heb ik een beetje dat ook, maar ik kan maar drinken op, maar ik doen. Maar dat heb ik ook op zak, ik heb een instrument met mij vastbellen, dan ga je maar ik zeg het eerlijk, ik heb het nog nooit bij jullie meegemaakt. Adama dat ten weten me op Instagram. Allemaal de goeiemorgen omheen, ik volg de verrichtingen. Snap je? Ja. Dus daarom ben ik tenminste geen voorstander voor play samen met een vrouw. Alleen voor bescherm een vrouw voor apis dati. Oh, dat is jammer. Want altijd je op man sa omega brutaliteit dati. Wat ik wel graag zou willen hebben of zien, dat umas ma op de egi kaseko ben, mine tak overkomen. Dat want dat tem tak kaseko ben, waar vrouw e play bako, waar vrouw e play gitara, waar vrouw e blaas, waar vrouw e play scratch, waar vrouw na drummer. Snap je? Dus complete dames kaseko ben. Ik kijk er naar uit. Omdat met tegi eerlijk ook omdat umas ma op discipline toch. De ego om a pis dat die muziek. Ik ken een heleboel. Oké. Dat is voor mij is een droom, no? Iets wat ik wil meemaken. Oké, we gaan eraan werken. Op dit moment staat deze song. Is jullie nieuwe hit? Ja. Nieuwste hit. Het staat op nummer 2 bij ons hier bij Radio 10. Klopt helemaal. Wat doet het met je? Het doet heel veel. Kijk, Radio 10 persoonlijk doet me wat. Omdat mijn succes hier is als eerste radiostation is bekroond. Oké. Ja, 2014. Dus, ja, die Dimbo die was van 2014, hè? Ja. Dus radio, en los daarvan, ik heb samen met de directeur in één buurt gewoond. Ik woonde aan de Dramrandersgracht, hij woonde aan de Beterwonerstraat. Oké. Dus ik heb altijd een goede band met Radio 10. Maar dat heb ik ook eens door nummer 2 in zo'n korte tijd. Doet me goed, dat wat ik heb ik ook beval de luisteraars, laat me zo zeggen. De luisteraars hier hebben dat eigenlijk een gezellige man. En kijk, hij zingt weer geen vrouw onvriendelijke dingen, weet je. Nee, we moeten in de spiegel kijken. Ja, toch. En niemand is lelijk, toch. Gado meke grond op, na lek van pawa meki na soy kon, toch. Niemand is lelijk. Oké. Dat is de boodschap van het lied? Eigenlijk wel. Ah, oké. Ja. Want wie van draaien of keer nou, mooie dame misschien toch. Dat wat je kan ook. Iemand anders, ik tak nog mooi man misschien toen aan loop van mijn weer. Dat was weer mooi man. Ja, maar ik heel zet kom.
Maar dat heb je ook. Sabi, maar in een geval gezien, ik ben met wat euro om rooster voor Chantal. Ja. Oh, Chantal. Ja. Ja, en man, dat hij een heel goede band in Nederland. Heeft me gepleit kwaku. Ja. De organisatie bel me na eerste instantie met Aksamanta. Suma ODMC. If NNE comfortabel dan mam zorg dat ik omdat als sabba geschiedenis voor kan kan. Snap je? Dus na Adam dat misschien in een bigisma dansie. Zoals ook conferentie daar. En man in de Bundesdam zie je weer na komen. Adi dat vrouw weer mooi crème. Dan denk ik dat weer lekker kleur. Dat ik meneer me gado yang de sanfi. Dan denk nee is die ano yang de sanfi. Met dat is maar sprookje is het ook. Spiekertje aan de wand. Wie is het mooiste van dit land? Dat ente met dat dan mim tak ik. Met dat katorkoti. Dus dan tekatori dat dan tak. Ah, de chare go in een poco. Oké. No sweet des man apis dis man. Ja. Dan migo zet migo met me is weer. Oh, mooi om dat te horen. En kijk. Ja. Maar van dan sweetie. Oké. Om tapa aan interview, want het was niet de bedoeling om zo lang te praten. Zo nog maar ik hem toe jongen. Los aan den mi bere te sawa kadora maar goed. Wat zei je? Walotori de te sam kadora maar goed. I know, Ik ben maar tevreden. nee, maar hallo. Ik ben tevreden. Nee. Ik ben- Morgen kon het, hè, maar die de de introductie. Oké. Je weet, zo we elkaar introductie. Oké. Maar want die was dan dat we tagatori uit den treuren. Want Ja man. Milop tak kasekotori. Ah. Ik weet niet of je het weet, maar milop tak No, maar kasekotori. Tori de takina kaseko man. Het zij positief, het zij negatief, maar de man dat ook aan negatief wat ik denk je voelt. We hebben het moeten over Begrijp hebben. je Ja. Dus Ontakatori dat toe, ja. Nee, Nee. maar komt Maar goed. Michitaka a fitnai mo voor toe, a tori swit. Ja, dus kijk, dan asan is inom, doe asan is er. Hoor kope, op pokutora ngami. Ages me shimi formang ba, Chris. Chris en bidi hoor, frate mina nga, wan me roko sama nga wan brada Flarus. Ja. Nando. Da, we roko seya nga seito. So nga mashi, ubigin takira, luka Eh, man. ore. Maar dat boy nooit more met tek pokuma in mijn groep, jongen. Maar mi lopen nu, want we zijn niet populair. Maar we cheer me. Ja, dus pokutori nog Ja, ik heb het door. Ik hou van muziek, schat. Ja. Ik val en sta met muziek. Oké, mooi tori. Maar dan... Oké, dus hoe oud wanneer zijn jullie in Suriname? Tot 10 januari. We haar, hè, mooi. Ja. Nee, maar we play meestal 3 weken en dan baga dat iedereen Oh, met dat 2 ik weken want in vakantie. Ik kan Oké. lolo familie even, longo zit was dan even. Maar 10, dat bepaalt op de brada bij de luso. Oh, oké. Want de afverplichtingen. Ja, ik begin wakker dat baka, ja. Oké. En voor kan gewoon die zijn bedrijf. Voor 4 baas je go op tijd. Oké, en jullie hebben nog een aantal optredens. Mim Suko, want Mim kochen niet die cheese of apoko. Ja. Kijk, is er niet toe play na welkom Sabaku. Oh my god, aboy dat geluk, jong. Altijd Mim play was Sabaku. Hij is lekker baku met café. Jongen, weer die Jerry nog een konradida. En gisteren was dat weer het geval. Met dat desma grantange bij deze vooral muziekformatie Sabaku. Dat altijd de mij Jonah Power. Dat hey, welkom en je weet je moet erbij zijn. En ik denk dat ik nooit meer die machine. Omdat we de poku brada dat die in Holland. Maar de poku brada dat de crossbay. Ik begrijp, maar het was leuk, het was gezellig en het was goed georganiseerd. En waar zijn jullie vandaan? Vandaag speel ik in Marriott Hotel. Oh, oké. Oh ja, met... Consensie. Ja, met Consensie. Ja. De man dat in wandel mooi toe. Ja. Oké. En waar zijn jullie 31? Mevrouw, Arkiboen Samotakier. Kijk naar mijn mond wanneer ik praat. 31 december is Kankantri zwervend bezig in Suriname. Dat want dat is system no man tegen dat mij dit dat me dat. Jum zwerf lek me fika sa pe Kankantri. Oh, dan af me kons dan baka se ina wagi. En dan sta bakasi man. Ik met dat overweg voor ere vrouwen. Dan pak je dat bakasi man. Jum dat safe van wagi. Nee, ino man tegen mi periode. Na mims dan baka se sta peyego. Jums dat semi. Want bepaalde de passie sa de keel voor nieuw mim wenk. Yang kindi dat pa mi mereja. Jere, no me kisa uitnodiging voor gods da you say. Man, mi pot misref na baka se. No me kis uitnodiging voor gods da you say. Nooit in pot is er van bakasi maar obalang. Nee, maar zo man na mi voor kotay pot misref
me fos you. Nee, Jonge dat meisje, kan ook niet. van deze plaats ben je uitgenodigd Koosdamse. Dan wang je wakker zwerf door Paramaribo. Nakpoku. Hey. Minasap nakpoku yara, misap dansi uwan. Dat misap doen. Wil je dansen? Negre kondraji dat Hip, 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 hip. Oké, mensen, het wordt heel erg gezellig. Je hoort het nu al. Mijne, je mag tot je fans praten. Die microfoon is van jou. Nou, alle fans de Arki, hier hebben we een jumoro, want de mij kan me zoeken om van land, want zo lees hem tak de zani, misé pra actie me eigen tak mamigado. De mij confronteer me naar den takif me, dan misé pra zani mamigado na mitakasan dat die. Maar van deze plaats uit, maar ja, go braso schrijf, want hoe den wat moeilijk te van jaren, jongen. Ik begrijp, jaarwisseling, want toen deed nog libete. Hoe jou schrijf CC van passie, ik begrijp. If het op liba de, tek CC van liba. Ik begrijp, omdat reden waarom voor zij de, zolang anno 1 januari in een overleving. Dus de trobi man, liba trobi, sa niet wat feti, mek was maar bij, want ik jigwa Oekraïne go je pakeel dape. Ik begrijp, maar ja, in stranang, una vrede liefde, dat ma mag niet uit hun die stani jampanesi, de buskon de brada, mek ook braso schreef, ook bosu schreef, net zolang Alexa wabak krakti na gezond to dat ete. Ja, verder me wan wins den fans voor kan country, of me wan tak den grand tangi tena euro, of tena moment if no, want de power unu ek minom yokuna poude na dapeden de, dus me wan tak den grand tangi van pis dat die en horu schreef, me opsa een mooi jaarwisseling. Tak teme gwe januari, me gwe gaan opati tak ala de fans de tangan even Jezus. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik moet je ook de groeten doen van Muntje, ook namens mijn zus Bianca. Muntje stuurt je de groeten, ook namens mijn zus Bianca. Misschien van Abel Brouwe Frans. Hier is op zijde, hier Bianca de Kada. Ik ben moro fatu hier mevrouw. A vrouw die zegt, drink me broeder, hola na mi collega, na mi sa, na mi nicht, na mi meid, na. Ze is alles van me. Oh, daarom ilasa afatu no? Omdat abe dringi broeder. Kies Bianca op tem kan me chill. En is Sana Ingrid no? Ingrid de groeten om mijn groeten van deze kant uit. Bij jij ben de nakon, kies doe de groeten aan mama. Je begrijpt? Maar dat kan Bianca, me kan no drink me broeder, want eko fatu meko mangi. Dit is zo Surinaams. Dit is nou Sweetie Suriname, ja. Kan alleen maar op zijn Surinaams. Mijne en ook roken. Ik wil zeggen Rocky, roken. Want ik bebel mijne voor die mannen, bete ka telefoon. Dus abu mi bebel roken, want no zien best doen, ja. Mi bo rakiara mi bo sari omdat dat na leksei shik batak dis na misani. Michi ja. Pokutori. Ja, daarom ik go zoeken moro vara. Dus Steven tak Rosita bel die broer. Bel die broer. Dus dat. Hey maar ik dat ranang ja atuma no me kan bel of ik kan bel man die no man bel man die bel meneer Arti. Dat sap overal pemide. Hey, isap omeyari misap Arti. Misap arti sinds arti besente crossfire na ala de man kasarang na is dat na. Ja, en nee, amanat gade jisma bepaalde ka van maat is meer pemde. Dus ama bel ama ma kiss me ama te aban bella boy me ama ma kiss me ama te boy dat ik weet waar hij is. En werkelijk hij komt in middag dan me bel me te boy vind ik me pa man. Oh, oké. En inderdaad me de dat. Oh, oké. Nee, dan sabi. Nou of de brada Faben. Oké, nou dan mi sabak koni of roken of arti. Oké. Dus sap me in de mijne dat ranang. Mijne, dankjewel. Dankjewel. En heel veel plezier nog met de rest van de tour. En if was aan dit dan raken met elkaar in gesprek. Mooi. Jij ook bedankt dat die gima occasie die stak. Ik ben als dom babalang heb je zo gezellig. Nou, ik bereid me voor automatisch. Ik bereid me voor eerst volgende optreden. Maar ik zou zeggen, baby, stay doing the good job. I will. Grand time. Alsjeblieft.